Oké, maar Icarwan is zo net, Fransje Gomez. Ja. Kunt u een beetje vertellen over wie ze was en zo? Nou, ik kan niet veel van haar vertellen toch, want ik was toen nog jong. Hè. Ik zag haar, vooral bij Kutje, maar dat goed toe. Fransje Bekwikkie dan? Ja man. En Fransje Gomez, ze deed als een man toch. De Fransje Gomez naar Papagas krantje, zo'n man in. Echt. Maar ze was ook een gezellige vrouw in de omgeving. Vooral in de muziekwereld is ze ook door dan gestempeld hier in Suriname. Ze heeft het goed gedaan. Ja. Hi. Maar heeft u ooit samen met haar muziek gemaakt? Nee. Nee. Maar heeft u er wel zien spelen? Meerdere malen. Oké. Meerdere malen. En hoe was ze wanneer ze speelde? Gewoon gezellig, ze lachte, ze hield van lachen dan. Het is altijd een gezellige vrouw geweest. Hi. Ik heb een foto gezien hè, waar ze een scratchy drong had en er stond Typico Caseco. Mooi zo. Kunt u vertellen over Typico Caseco? Over Typico, dat was een band. Oh, oké. Het was een familiair band. Je had Oom Wim Naarden, Edwin Naarden, Theo Naarden. Oh, daarom er staat ook Naarden op die scratchy drong. Ja, het was van die familie Naarden. Ja. Oké. En schoonzoon Siano Boerleider, want die was met een dochter van Oom Wim. Oom Wim was leider van de band. Hij was ook Oom Wim Naarden. Oom Wim Karama Wimpy. Oké. Dus zo ben ik ook, laat me eerlijk zijn, de eerste band is Typico geweest waarin ik Caseco begon te zingen. Oké. Maar ik zeg, en wat ik heb doorstaan, muzikanten. Ja, is zo gevaarlijk man. Ja, is zo onderling toch. Als je niet oppast, laat je het leven vroeg. Maar toen wel bescherming. Ja. Is goed geweest, mooi geweest. Maar waar oefende de band Typico? Bij Oom Wim Naarden thuis in de toekomstweg. Toekomstweg. Ja. Oké. En welk instrument bespeelde Oom Wim? Saxofoon. Oh, saxofoon. Oké. Een van die zonen van hem zong. Hij stond naast me, want hij was Larry. Die andere was drummer. Leo Naarden was drummer. Ja, en Cyril Naarden was een zanger. Hè. Hij probeerde, maar laat me niet zeggen dat hij zanger was, want hij zong samen met mij. Ja. En Cyril, Siano Boerleider, schoonzoon, was ook zanger. Die is al gestorven. Oké. Maar ik ben alleen maar goed dat ik weet ja, niet dus waar. dat hè, ja. Maar, en de muziek die ze zongen, welke nummers? Caseco. Welke nummers? Waren oude nummers. Wat was het oude nummers? Wat een oude nummer ben je? Kan ik me niet zo meer herinneren, maar... Maar zij hadden zelf nummers geschreven? Nee, nooit. Ik schreef... Of ze speelden nummers van andere groepen? Van andere groepen. Maar één ding hoor, Typico had een contract gehad met Ibeco. Oh, oké. Elke zondag. Typico ben daarbij. En het was altijd stamvol. Echt, want die tijd had je niet veel activiteiten. Hè. Aan de buitensport de BKR. Buitensport de BKR, ja. Toch? En het is altijd goed geweest om bij voetbal buiten te maken. Ja? Ibeco. Want die Saladina van Ibeco. Ja. Ja. Maar hoe waren die dansjes dan? Met wie trad Typico dan bijvoorbeeld op? Want was alleen Typico in die dansjes of waren er ook andere bands? Nee. Vroeger was het niet zo. Later is het gewoon non-stop toch? Non-stop Caseco? Nee. Oh. Met die band. Otaki, een band speelt hier een uur, jij zit hier, je speelt een uur. Otaki 5 uur muziek. Wie is begonnen is, die eindigt als laatste. Oh, oké. Maar dat was toen niet zo met Typico? Nee. Typico had geen concurrentie. Dus er was één band? In die zin dat je altijd Typico had in Ibeco. Andere bands konden daar niet komen. Dat mag me verreden ook. Oh. Als ze daar komen, dan ook is het maar. Maar Typico had de overhand daar.
Maar het was een paidancing. Ja toch? Maar hoeveel betaalde je daar 2,50. om binnen te komen? Ja. Een bier kostte 65 cent. Een parbo. Ja. Jogo. Kostte 65 cent. En dan werd er ook eten verkocht en zo. Alles. Maar Heineken werd meer verkocht. Oh. Dus dan had een billen bij Jogo voor zich. Oké. Maar nou, hoe laat je de dansie bij begin? En in Beko bijvoorbeeld. Ja. 2 uur breakfast. Tot 7 uur. Tot 7 uur. Ja. Ik ben mooi man, het was gezellig. De mensen kwamen met die kotos nog. Oh, oké. En hoofddoek. Ja. Ik denk van je tijd moet je gaan hoofddoek zo. Dat is maar betijn. Ja. Ja. Gezellige tijden heb ik gehad, Oudosita. Ja. En een grap. En dan dansten ze de hele middag. Dus maar voorzien nog best doen. Maar ze hadden ook één ding hoor. Als 3 vrouwen zaten naast een tafel. Hè. En de man ging om een van die vrouwen te nemen om te gaan dansen. Want die 2 hadden vrouwen. Hier is barada. Je kon tegen koesten dansen. Maar een pot 3 heen kan ja. Sa? In 5 kun je afronden. Ja. Oh. Ja, tuurlijk. De even bij 5 van dansen. Dan Even nog bij de heen kan gaan. Gewoon op. Want ze kreeg direct een ander standje van jou. Ja. Bij je even een even mannetje uit iedereen kan komen. Iedereen op. Oh. Oh, dat is foto. Ja. Dat is chantage eigenlijk. Dat is een bedreiging ook hè. Ja. If I don't go, kon je niet dansen, in op ja.